What's up, everybody? Welcome back to another highly combustible reaction. We're gonna be jumping into the next one on our André van Duin journey, but this one's a little bit different. Everyone, we've seen this man be the most hilarious thing in the world. Like, stop your heart, hilarious, just out of this world for a few minutes. But everybody said we get to see a different side of him with this speech. As we know, today is Remembrance of the Dead Day in the Netherlands. Totally something I can respect. Something that I would definitely be up there for if I was up there. That would be a cool thing to be there for. I have a huge respect for anybody who served in the military, anybody in any country, not just America, because we're a very rare breed. It honestly, there's more reasons for people not to do it than to do it. And we definitely should remember anybody who didn't make it back, because there are still hurting families. There are still people who never met their family members. Things like that. That's what really haunts me, really bothers me. So shout out to you if you are a veteran, if you are a serviceman or woman, if you've lost somebody. Shout out to you, to the families that have lost people, whether it's civilians or armed forces that die inside of any kind of conflict anywhere in the world. It's tragic. War is hell. It'll be definitely interesting to see a different side to André van Duin. Let's jump into it. Let's check it out together. Let's go. En dit jaar zal spreken André van Duin. Toen ik in 1947 geboren ben, vlak voor de oorlog, vlak na de oorlog in Rotterdam, was die stad druk bezig met de wederopbouw. Puinruimen en herstellen van de immense schade die was veroorzaakt door het grote bombardement. Op 14 mei 1940 werd de binnenstad door zo'n 60 Duitse bommenwerpers in nog geen 20 minuten met de grond gelijk gemaakt. Ruim 80.000 mensen werden dakloos, ontelbare gewonden en honderden doden. In nog geen 20 minuten. Der Luftwaffe keerde tevreden huiswaarts. Onder de dreiging dat Amsterdam, Den Haag en Utrecht hetzelfde lot zouden ondergaan, capituleerde Nederland. Het was het begin van 5 jaar bezetting, angst, onzekerheid en onderdrukking. In Rotterdam kregen net als in vele andere steden alle mannen tussen de 17 en 40 jaar het bevel zich te melden voor die arbeidseinsatz, dwangarbeid. Wegen en bruggen werden afgesloten, zodat niemand kon ontsnappen. Op onderduikers en zij die wilden vluchten, werd meteen geschoten. Het was de grootste razzia in de geschiedenis van ons land. Mijn vader werd ook opgepakt en per trein naar Duitsland gedeporteerd. Wat hij daar precies heeft gedaan en welke ontberingen die heeft moeten doorstaan, heeft hij nooit iets over verteld. Als ik er iets over vroeg, zei hij meestal: dat wil je niet weten, jongen. Hij had het overleefd, maar je moest niet vragen hoe. Bij ons thuis werd dus niet of nauwelijks over de oorlog gesproken. Pas toen ik naar de lagere school ging, kreeg ik voor het eerst te horen wat er eigenlijk gebeurd was in die tijd. Hoeveel doden er waren gevallen. Honderdduizenden doden. Burgers, verzetstrijders, slachtoffers van de Holocaust. De velen die omkwamen in de kampen in Zuidoost-Azië. I have to pause for a second. I didn't want to pause at all because this is something deep. I've never been a country that's been invaded. Like, I've never lived. I wasn't born in a country that's ever been taken over.
And we've learned a lot about the Netherlands. We've learned a incredible amount of information in such a short time. The things that you guys had to go through, like, it's just heartbreaking, heart-wrenching that anybody civilian wise that didn't even like sign up for it would ever have to be a participant in anything like that. But we do. People oftentimes forget, especially countries that haven't been invaded. We often forget that, hey, it's not just men and women who are in the service that are taking place in these things. What about the countries that are being occupied, even now around the world? Come on. War's always hell. And in countries that have been invaded, it's way hell for everybody involved, not just the soldiers. My heart breaks for the Netherlands, really. Like, when I think about that, I can't even fathom it. I couldn't imagine, like, I couldn't understand for the life of me that everybody said, oh, they were super thankful to America for coming and helping to, like, free them. And I'm like, to me, that's, I never thought of anybody looking at America like that until I started with the Dutch journey, until I met a lot of you, until we went down the historical routes. I never knew that anybody thought of America in that way. That's not the same kind of notion that we were getting from the wars that I fought in. Like, that's, to me, that's mind-boggling that we ever had to do something like that. It bothers the shit out of me. I can't believe that we got people out there that deny this stuff ever happened. Ridiculousness. Nothing but love to my Dutchies. Like, seriously, I know all of your families at some point were affected by this, so you have my love. Maar ook alle militairen die toen naar het front zijn gestuurd en nooit meer terugkwamen. Over hen wordt nu gezegd, zij vochten voor onze vrijheid. En dat is ook zo. Maar waarschijnlijk dachten ze vooral, hoe overleven we deze hel? En als we hem overleven, bestaat Nederland dan nog wel? Ik woon nu ruim 30 jaar in Amsterdam. Toch ben ik op 4 mei nog nooit naar de dodenherdenking op deze Dam geweest. In plaats daarvan loop ik altijd naar de Westermarkt. Niet zo ver hier vandaan. Daar ligt op het pleintje achter de Westermarkt nog een oorlogsmonument. Niet zo groot als dit, maar wel net zo indrukwekkend. Het Homo-monument. Ook daar zijn vanavond, net als hier, om 8 uur de vele doden herdacht. 3 grote roze driehoeken op de grond vormen het symbool van discriminatie en vernedering. Er liggen daar altijd bloemen, het hele jaar door. Op het monument staat een dichtregel van de Joodse schrijver Jacob Israël de Haan. Naar vriendschap zulk een mateloos verlangen. Het feit dat wij in Nederland sinds 1987 als eerste in de wereld zo'n monument hebben, tekent onze vrijheid. De vrijheid dat iedereen hier zichzelf mag zijn, zonder dat iemand anders daar wat van zegt. De Nederlandse grondwet ademt verdraagzaamheid en tolerantie. Je kunt hier over het algemeen doen en laten wat je wilt en zeggen wat je wilt. Je bent hier vrij. Vrij met de oorlog als het negatief van de kleurenfoto van de vrede. En morgen vieren we die vrijheid. Ondanks alle beperkingen die het coronavirus met zich meebrengt, vieren we onze vrijheid. Ik ook. Maar ik doe dat wel in de overtuiging dat ook ik verantwoordelijk ben om die vrijheid van ons door te geven aan de nieuwe generatie. Het is al vaak gezegd, vrijheid is niet vanzelfsprekend. Want het had ook heel anders kunnen aflopen.
toen. 76 jaar geleden. En dan had ik nu deze toespraak misschien in het Duits moeten voorlezen. Daarom ben ik dankbaar. Dankbaar dat ik in vrijheid kan leven en dankbaar dat ik in dit land geboren ben. And most certainly a different side. Normally, Andre has us in tears in a different way, but it just goes to show you that even beneath the heart of the biggest celebrity joker is like a person right there. He just showed how human he was with that speech. And I love it when we get to see people differently. When we get to look at celebrities a little bit different. When we get to see that somebody who's even unreachable from our level is able to come down and be on that level from time to time. Is able to show that, yes, I'm still one of you guys. Yes, I still hurt. Yes, I still have these memories. Like, it's very, very cool. The whole thing. Shout out to all of you out there, because I know at some point in your history, you were all affected by this. And that's beyond tragic. I've come to know and love an awful lot of you Dutchies. Like, we have a huge family. And it bothers me that you would have ever had to go through any of that. Like, seriously, more than I can even say on here without breaking all the way down. So I love each and every one of you guys out there. Shout out to all of the men and women in uniform, and all of those that didn't make it back. If you guys enjoyed it, hit the like button. If you disliked it, hit the dislike button. Definitely go over to show Suzette some love on her channel for the translations. Go show the original poster some love as well. All the links are right there inside the description. Till the next one, I'm highly combustible. You guys be happy, healthy, safe. I love you to the moon and back. Peace.